Djibouti. Het is fout. Het is Djibouti. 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 Alle drie is goed. Terug aan de keukentafel in Hooghalen kan Jasper Iwema om zijn eliminatie lachen. Na 11 maanden afgesloten van de buitenwereld maakt hij geen kans meer op de prijzenpot van €850.000. Wat betreft het spel is het natuurlijk gewoon echt zwaar kloten. En voelt het ook echt aan alsof je op een motorrace, midden in een motorrace zit. En in de laatste ronde word je er onderuit gereden door de fout van een ander. Zo voelt het een beetje. Het is zo heel jammer natuurlijk dat je net zo dicht voor de finish dat je dan net af gaat vallen. De ouders van Iwema hebben hun zoon meer dan 300 dagen moeten missen. De motorcoureur wil niet spreken over tijdsverspilling. Ik grapte voor je tijd al naar mijn ouders en vrienden toe. Ik ga voor miljoenen en ik kom zo meteen terug met de relatie. Nou ja, het lijkt erop dat dat ook nog gebeurt ook. Ik heb geen miljoen, maar wel een relatie eraan overgehouden. Dus dat is natuurlijk meer waard dan de hele prijzenpot. In het programma werd de Holler verliefd op Wanda. En kort na zijn exit viel zij Iwema in de armen. Ondanks dat ik dat 5 maanden lang niet wist, want degene Wanda die moest op 31 maart af vertrekken, waren het 5 hele lange maanden. Niet wetende wat de situatie is, is ze terug bij haar vriend of hebben wij wat? Ja, je weet het niet, want je hebt gewoon nul contact met de buitenwereld. 11 maanden verder, geen geld, maar wel verliefd. Iwema gaat zich met vlinders in de buik weer focussen op het WK Ice Speedway. We gaan weer afspraken inplannen met sponsoren. Ik ga kijken wat moet allemaal worden geregeld voor mijn motorfietsen. Dus de motorblokken moeten naar de tuner toe, de chassis moeten worden gefixt. Mijn bus moet kijken of die weer draaiende kan krijgen. Maar misschien ook wel een nieuw avontuur wat dat betreft ten aanzien van een relatie. Dus dat zou ook nog wel iets nieuws kunnen brengen voor hem wat dat betreft. Ik kan niet wachten om weer op die motor te stappen en weer vol gas over het ijs te gaan.